Ik is tevreden met mijn boordie. Hier, goed, misschien erg. Hier is de man. Ik is tevreden. Nee, dat kan niet aan oren die punt blijven staan. Dat is... Kom maar nog extra goed. Een worstje, man. Ik zoek een worstje. Ik zoek een andere eier bij. Ik zoek een gewone. Gewoon misschien niet, maar. Ik zoek een worstje. Dat is op camera gebaseerd. Ik zoek een extra worstje. Zuid-Afrika moet ik van gier, moet ik van extra worstje. En een stukje vlees. Anders gaat zij te dangen wees. Dus als ik zit tevreden met die boordje, kan ik een extra worstje krijgen? Ik ben bijvoorbeeld extra betaald. En een stukje vlees. Ga je wat cheesekrullen lopen? Is dat er niks vleesje? Cheesekrullen. Cheesekrullen. Als cheesekrullen. Maar ik ga geen sieren, kan niet meer praten, maar zo rijk. Kan ik geen cheesekrullen doen? Alsjeblieft. Zoeken jullie pizza? Ja, alle goedjes mijn zuster.